U moet me mijn man teruggeven. U heeft mijn man van mij afgenomen. Is hij misschien uw eigendom? Voor God en de mensen. Ach, arme stakker. Wie gelooft er tegenwoordig nou nog in de eeuwigheid? Ik. Komt u hier. Ga er nou eens naast me zitten. Kijk, die man van u die heeft gewoon veel meer plezier bij mij dan bij u. Dat wist hij toen nog niet. Maar dat is toch helemaal niet waar? Nou, gaat hem dan zelf vragen als die eerlijk is. Ik ben gewoon veel beter in bed. Mijn god, wat bent u gemeen? Ik ben helemaal niet gemeen. Ik ben alleen maar heel eerlijk. Laat u hem toch gaan, alstublieft. Ik ben zo eenzaam zonder man. Hij is vrij. Dat is zijn zaak. Dat heb ik niet in de hand. Oh, alstublieft, niet weer de politie. Ik heb mijn excuses toch al aangeboden. Wie steelt, kan ook moorden. Mijn ouders mogen het niet te weten komen. Waarom zou ik daarmee rekening moeten houden? Dit meisje heeft gestolen. Alsjeblieft, doet u dat niet. Ik schaam me zo. Dat had je dan van tevoren moeten bedenken. Achteraf gelooft niemand meer dat je nog berouw hebt. Mijn vader is al 2 jaar ziek. Het gaat niet goed met ons, alsjeblieft. Het is altijd hetzelfde met die criminelen. Werkschuw en tranen achteraf. Wij gaan nu naar de politie. Nee, nee, mijn vader ligt op sterven. Hij is ziek. Het interesseert me niet waar jij mee zit, vrouwtje. Iedereen heeft toch een beetje medelijden in zijn lijf? Ik niet. Ik heb gerechtigheid in mijn lijf. Jouw moeder is een zeug. Heb je tegen mij soms? Een zeug is jouw moeder. Anders niks. Kom jij eens hier. Is er? Of ik kom naar jou toe. Kom maar. Oké. Okay. Wat zei je net? Niks. Lafaard. Dan krabbel je terug, hè? Denk je soms dat wat aan mijn oren mankeert? Oh. Schreeuw maar, schurftige hond. Eerst smoezen en daarna laf zijn. Mijn moeder, die heeft in jouw mond niks te zoeken. Is dat duidelijk? Helemaal niks. Ja. Nou dan. Vuile rothond. Dat krijg ik nog wel. Jij maakt me niks. Jouw moeder is een zeug. Dat is nu eenmaal zo. Je kunt veranderen. Ik ben moe geworden. Het is maar goed dat er verschil is in de wereld. Als je ongelukkig bent, dan wil je erover praten. Liever vet dan arm. De wens is de vader van de gedachte. Wie gelooft er tegenwoordig nog in de eeuwigheid? Ik ben alleen maar eerlijk. Wie steelt kan ook moorden. Het interesseert me niet waar jij mee zit. Ik heb gerechtigheid in mijn lijf. Jij hebt me altijd alleen maar willen gebruiken. Het kind heeft nooit van me gehouden. We kunnen ook weer met vakantie. Volgend jaar. Dit jaar niet. Dit jaar moet er gespaard worden. Ja. Je hoeft helemaal niet zo zuur te kijken, hoor. Je hebt er tenslotte ook wat mee te maken. Ik heb toch helemaal niks gezegd? Ik ken dat van je. Het gezicht wat je trekt. Wat je dan zegt. Die schulden die zijn er nu eenmaal. Die scheldt niemand ons kwijt. Daar weet ik toch alles van. Maar reet. Jij hoeft er niet voor te werken. Jij kent alleen de voordelen. Hou er nou eens mee op, alsjeblieft. Stefan, ik pijn er niet over om ermee op te houden. Niemand neemt mij wat af. Niemand neemt mij wat af? Geen hond. Ik sta toch aan jouw kant? Ja. Je kunt makkelijk aan mijn kant staan. Zolang het je niks kost. Jij hoeft er niet voor te werken. Jij kent alleen de voordelen. Ik hou van je. Ik hou van je. Ik hou van je. Ja. Ik zou jou nooit pijn kunnen doen. Nooit. Hoe kom je daar nou bij? Iedereen doet mij pijn. Ja? Ja. Ik ben nog zo jong, ik weet van niks. Het komt vanzelf. Je bent zo mooi.
Ik wil jou geen pijn doen. Zeg dat nou niet de hele tijd, dan word ik verdrietig van. Ik wil niet dat je verdriet hebt. Ik waarschuw je, iemand die lief is, kan ook kwaad zijn. Dat is zo. Je bent zo jong. Je bent zo mooi. Ja. Verdriet komt altijd. Dat blijft niemand bespaard. Het is fijn zoals je me vasthoudt. Wat fijn is, houdt altijd het eerste op. Wat fijn is, houdt altijd het eerste op. Hond, jij mag mijn voeten likken. Waf, waf. Goed zo. Braaf zo, hondje. Ga weg, stinkend mormel, je stinkt. Zeg alsjeblieft niet dat ik stink. Op je knieën. Blaf. Moet je met de zweep blaffen? Waf, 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 waf. Goed zo, jij zult me leren kennen, Krenk. Blaffen! Waf, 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 mag ik nu ophouden? Ik heb genoeg voor vandaag. Dat is goed. Maar laat me alsjeblieft met rust. Ga weg, stinkend mormel. Jij behandelt me altijd zo slecht. Je behandelt me altijd zo slecht. Lui warken ben je. De hele dag lig je in je nest. Nou en? Ik ben ziek. Tuurlijk ben jij ziek. Ziek zijn we allemaal. Kom eens hier. Nee? Doe nou, kom nou toch. Eerlijk, de hele dag loop ik mezelf uit te sloven en dan lig jij te pitten. En 's avonds ga jij zonder mij zuipen. Anders zijn we de hele tijd samen. Oh ja? Wanneer dan? Zeker in het 1 uurtje wanneer ik het eten voor je kook. Ik ben zo graag bij je. Dat weet ik. Ik ben zo graag bij je. Anders ben je jezelf niet. Nou in? Kan nog helemaal niet goed alleen zijn. Dat is geen schande. Niemand kan lang alleen zijn. Niemand kan lang alleen zijn. Dat is menselijk. Maar er zijn ook nog andere dingen in de wereld, behalve de vrouw die van jou is. En van wie je houdt. En met wie je altijd samen bent. Dat is menselijk. Je moet gewoon doen alsof er lucht voor je is. Ik kan dat toch niet. Ik word al rood als ik alleen maar aan hem denk. Fout. Helemaal fout. Als een man merkt hoe makkelijk hij je kan krijgen, gebruikt hij je, smijt je daarna meteen weer weg. Waarom? Ik hou toch van hem? Omdat een man zich weet ik wat inbeeldt als hij een meisje verovert. Een man beeldt zich wat in als hij een meisje verovert. Dat pakt alleen de lusten, niet de lasten. Het is gewoon zo. Ik kan niks verzinnen, niks gemeens wanneer ik van iemand hou. Dat vind ik gemeen. Blijf dan maar dom. Maar eens zul je aan mee denken. Er zijn nu eenmaal regels waaraan je moet houden als je gelukkig wilt zijn in de wereld. Eens zul je aan mij denken. Je kunt toch niet zomaar gaan? We hebben toch nog iets samen, dat is toch niet zo snel voorbij? Jij zou jezelf eens moeten zien. De waanzin staat in je gezicht te lezen. Omdat ik van jou... Rot op. Als jij weggaat, maak ik me van kant. Nou en? Dat maakt mij toch niet uit? Zo gemeen kun je toch niet zijn? Je hebt toch eens van me gehouden? Nou, dat is voorbij. Je ziet iedereen. Dat is niet voorbij. Je zal wel zien wat ik kan. Ik walg van jou. Jij bent zo gemeen. Zo gemeen. Jij zal je leven lang ongelukkig zijn. Nou, dat merk ik dan nog wel, hè? Een pils. Ik sla die pok ook op zijn kop in. Nog 1 woord en dan breekt de pleuris uit. Hou op, het heeft toch geen zin. Het heeft wel zin. Man, wat ben ik bezopen. Zeker. Dat maakt me geen reet uit. Ik doe precies wat ik wil als ik bezopen ben. En ik doe veel meer dan als ik nuchter ben. Nuchter, dan laat het me allemaal Siberisch. Laat hem toch met rust. Hij heeft je toch niks gedaan. Wat is er nou met je? Je kijkt zo naar me, daar kan ik niet tegen. Er is toch niks, hè? Hij kijkt omdat hij ogen heeft. Iedereen die ogen heeft, die kijkt. Ja, maar niet zo dat ik me daarin erger. Dat ik me daarin erger, dat doen er maar een paar. En die sla ik in elkaar. Waar zuip ik anders voor?